bibliotheekliefhebber. Hier ben ik, zoals beloofd, terug met een nieuwe muziektip. En dit keer is het iets bijzonders. Muziek hoeft niet altijd te maken te hebben met instrumenten of melodieën. Het kan even goed te maken hebben met alledaagse geluiden die je blij maken of die jij mooi vindt. Is het jou ook al opgevallen dat er de laatste tijd heel wat minder stadsgeluiden zijn dan voorheen, omdat we natuurlijk met z'n allen moeten binnenblijven? Dat is de Bibliotheek van New York ook opgevallen. En zij hebben het lumineuze idee gehad om een cd te maken. Een album met alle stadsgeluiden die zij daar nu niet horen. Het heet Missing Sounds of New York. Op dat album kan je dus van alles horen wat ze daar nu niet meer horen. Bijvoorbeeld de metro nemen waar het heel druk is. Een park waar je mensen voorbij hoort joggen en wandelen en waar je muziek hoort. Een heleboel stadsgeluiden dus. En ik weet, Kortrijk is New York niet, maar er zitten een paar nummers tussen die toch heel aangenaam zijn eigenlijk om naar te luisteren. Mijn favoriet is Never Call It A Night Again, waarbij je je gewoon op café waant. Je hoort mensen binnenkomen, drankjes ingeschonken worden, je hoort mensen lachen en babbelen, alsof er nooit iets gebeurd is. Het geeft mij een leuk gevoel en ik denk er met heimwee aan terug, maar ik ben ook hoopvol en ik hoop dat wij met z'n allen zo snel mogelijk terug op café kunnen. En dat wij met z'n allen zo snel mogelijk al die stadsgeluiden kunnen terug horen en daarvan kunnen genieten. Ik zou zeggen, luister eens, Missing Sounds of New York. Geniet ervan en tot volgende week.